Dames en heren, Van Os had hem, Walters had hem, Akroe heeft hem nu en ook onze burgemeester. Het is weer zover. De Frans Vrolijke Award van 14 januari tot en met 4 februari kunt u thuis stemmen vanuit uw luie stoel www.dichtbij.nl-site. U kunt ook voor dit jaar weer uw raadslid kiezen voor het jaar 2013. Stem. En laat uw hart spreken. Wie was volgens u de politicus van het jaar? Dames en heren, hartelijk welkom bij de vierde aflevering van Politiek Café hier vanuit de Vorstin. U hoorde zojuist Marco Verstralen met zijn aankondiging over de verkiezing politicus van het jaar 2013. Stemmen dus. Mocht u live onze uitzending volgen via internet en wilt u reageren, twitter ons dan. Hashtag PC Hilversum. Op de valreep hebben twee politieke partijen zich aangemeld voor de gemeenteraadsverkiezingen. Wie zijn zij en wat ze willen, dat horen we zo meteen, want ze zitten aan tafel bij Boy en Willem. Ja, we hebben dus twee partijen aan tafel en we gaan ze achtereenvolgens even vragen van hoe het is met die nieuwe partij. Zou u zich eerst even willen voorstellen, meneer Roos? Kijk. Maar we wilden het. Ja. Het is een beetje met beeld en geluid, hè? Ja, dat begrijp ik. Ja. Mijn naam is Hans Roos. Ja. En ik kom uit Hilversum. Ik woon sinds de 70e jaren van de vorige eeuw in Hilversum. Ja. En ik ben al geruime tijd actief, ook in de lokale politiek. Omdat ik het interessant vind. Ik vind het leuk. Maar ik vind het ook nuttig om je te bemoeien met het bestuur van je eigen woonplaats. En wat stond daar nou op? Dat is de naam van onze nieuwe partij, dat is Hilversum 1. Ah, oké. Okay. Voor alle kijkers. Dat is dan heel duidelijk. Ja, okay. U woont in Hilversum, u vertelt u bent actief in de politiek. Maar wat is nou de reden voor u om een eigen partij te beginnen? Heeft u de kranten niet gelezen? Ja, ik heb de kranten wel gelezen, maar ik wil graag van u horen wat voor u echt de reden is om... Nou, dat heeft alles daarmee te maken. Ik wil er geen doekjes om winden. Ik ben vanaf 2010... actief geweest binnen Hart voor Hilversum. Ja, dat weet ik. Dat is dramatisch afgelopen, een aantal maanden geleden. En ik wil niet al te zeer op de inhoud ingaan, maar waar ik ongelooflijk in teleurgesteld ben, dat is het feit dat politici, of dat nou lokaal actieve politicus is, of dat landelijke politici zijn, maar dat zijn mensen die hele mooie dingen op papier zetten. Ja. Maar daar in de praktijk heel weinig mee doen of van laten zien. Okay. Kijk, om een klein voorbeeld... Hou het kort, hè? Ja. We houden het kort. Ja. We zijn vooral benieuwd in uw vraag. Weet je de vraag nog? Ja, ik weet de vraag nog. Ah. Ja, waarom vraagt u dat eigenlijk? Nou, gewoon even check. Kijk, als jij op papier zet dat je het zo belangrijk vindt dat er een fatsoenlijk bestuur is in Hilversum, ja, dat transparant is, en vervolgens laat je in je eigen kleine partij zien dat je daar helemaal niets van begrepen hebt. Ja. Dat je, sterker nog, dat je in tegenstelling tot die doelstelling opereert. Ja, ik denk dat ik uit naam van velen spreek dat we het niet moeten hebben van politici die alleen maar mooie dingen opschrijven, maar dat moet je in de praktijk laten zien. Okay. Resultaat. Ja. En dat is dus de reden voor u om een eigen partij te beginnen. U gaat dat wel doen? Nou, omdat ik het heel belangrijk vind. En dat komt ook omdat ik in die afgelopen 4 jaar wel degelijk een aantal dingen heb laten zien waarvan je kunt zeggen, ja, zo hoort een politicus te functioneren. Okay. Ik wil even het dossier Gomareshof in dat kader onder de aandacht brengen. Daar bent u heel actief bij geweest, heb ik begrepen. De klokkenluider binnen de gemeente Hilversum. Oké, okay. Maar u had ook kunnen kiezen van, nou luister, Hart voor Hilversum, even einde verhaal. Ja. U had er ook voor kunnen kiezen om u bij een andere partij aan te sluiten. Ja, maar we vonden, zijn er helemaal geen fatsoenlijke partijen. We vonden het nu toch echt tijd om daar armen en voeten aan te geven. Dat beleid moet nu in Hilversum eens een keer door gaan klinken. Dat moet serieus genomen worden. Dat willen we vormgeven. En dat gaan we gewoon doen. Okay, maar ik heb ooit een interview met u gehad. En toen hebben we het er ook over gehad dat u altijd voorstander was van één grote lokale partij. Heeft u dat ideaal nou voorgoed opgegeven dan? In de politiek moet je nooit alles opgeven. Is het antwoord nu ja of nee? Want nee, maar als de kaarten liggen zoals op dit moment binnen de lokale politiek in Hilversum liggen,
dan hebben wij er echt voor gekozen om dat naar eigen idee te doen en zelf vorm te geven. Meneer Roos, wat is er fris en fruitig aan Hilversum 1? Allereerst de lijsttrekker. En, dat bent u. En de lijsttrekker. Ja. En daarnaast de punten die we hebben vastgelegd in ons programma. We gaan het nou niet lezen, maar... Nee, we gaan het niet lezen. Nee. Maar ik wil daar wel een paar dingen over zeggen, want het is helemaal geen geheimstuk. Ja. De vraag is, wat is er fris en fruitig? Want u komt uit Hart voor Hilversum. Ja. En nu begint u als zijnde een kleine afdeling, mag ik het zo zeggen, voor uzelf. Ja. U had ook kunnen zeggen van, nou weet je wat, ik ben er helemaal klaar mee. Ja, dat is een kwestie van mentaliteit. Ja. Ik ben niet zo van de afdeling handdoek in de ring gooien. Nou ja. Ik heb in de afgelopen 4 jaar binnen de raad de nodige dossiers voorbij zien komen. Ja. Belangrijke dossiers die in Hilversum wat betekend hebben. En we staan, dat moeten zich goed realiseren, we staan aan de vooravond in Hilversum van een belangrijke periode. Er komen grote vraagstukken op ons af. En daarin is de lokale stem, middels een partij die van aanpakken weet, is ongelooflijk belangrijk. Okay, mag ik twee dingen noemen? Ja, u mag nog twee dingen noemen, dan gaan we even naar de jongens. De overheveling van rijkstaken, ja, hè, naar de gemeente. En de fusies tussen de gemeenten, waarvan de regering heeft gezegd, nou dat moet wel gaan gebeuren. Ja. We gaan de provincies en we gaan de gemeenten gaan we samenvoegen. Ja. Okay. Dank u wel, meneer Roos. U komt verderop in de uitzending ook nog aan het woord. Maar we gaan over naar nog een nieuwe lokale partij. Selçuk Yılmaz, ja, naam zeg ik goed? Selçuk. Ja. Dus ik laat het goed zeggen. Ja. Kunt u zich ook even voorstellen? Nou, mijn naam is Selçuk Yılmaz. Men kan mij gewoon Yılmaz noemen, omdat Selçuk een moeilijke voornaam is. Ja. Ik ben 29 jaar, ik ben getrouwd, ik heb 2 kinderen. Ik ben een geboren en getogen Hilversummer. Van oorsprong ben ik van Turkse afkomst. Ik ben de 3e generatie. Mijn opa was in 1969 naar Hilversum toegekomen. En die is nu gepensioneerd bij de oude Knorfabriek. Ik ben actief in de taxibranche in de regio Amersfoort. Onze core business is het school- en het contractvervoer. Okay. En dat doe ik vanaf eind 2006 eigenlijk. Okay. En in 2007 was ik afgestudeerd voor mijn hbo-opleiding. En ik heb de opleiding Management, Economie en Recht afgestudeerd. Zo, nou, een behoorlijke cv zo te horen. Ja. Maar nou komt natuurlijk bij u ook de vraag, van wat is eigenlijk de reden dat u een eigen partij gaat beginnen? Nou, de reden dat ik een eigen partij ben begonnen is dat je vanuit je maatschappelijke belangstelling sommige punten op de agenda kunt zetten. Ja. En om meer invloed uit te oefenen binnen de raad, want als ik me zou kunnen aansluiten bij een van de lokale partijen, dan is het gevaar groot dat je eigenlijk niet verder komt dan een plan van aanpak, bij wijze van spreken. Dat je daar niet genoeg animo voor kan krijgen. Maar bedoelt u daarmee dat als u dan als persoon niet in de raad zit, kun je geen invloed uitoefenen? Jawel, natuurlijk wel, maar niet als raadslid zijnde. Dus de verschil tussen je eigen partij en een raadslid die aangesloten is bij een partij. Maar u zei zelf al, van je kunt je ook aansluiten bij een andere partij. Ja, dat zouden we. Waarom heeft u dat niet gedaan? Nou, in eerste instantie wilde ik gewoon voor mezelf beginnen. Of een eigen partij beginnen eigenlijk. Ja. En de reden daarvoor is dat je niet genoeg, of misschien niet genoeg, naar de voorgrond kan treden. Binnen een andere partij, wat je maatschappelijk belangrijk vindt. Maar dat vindt u zelf dus heel belangrijk en uw standpunt is zo belangrijk. Dus ik moet een eigen partij beginnen, want bij een andere partij kan ik niet op de voorgrond komen. Ja, niet zo belangrijk, maar het is in het belang van Hilversum zelf natuurlijk, maar ook om die van die persoon zelf. Ja. Nou heb ik gelezen dat u maar 1 zetel wil. Dat is minimaal 1 zetel. Minimaal 1 zetel, maar u gaat ook niet meer mensen op de lijst zetten. Jawel, ik ga met nog een kandidaat, als het goed is. Ja, daar hou ik mijn hart nog voor over vast, maar als het goed is, zouden we met 2 kandidaten, ja. Yılmaz van de lijst, Yılmaz. De naam doet vermoeden dat het een partij is voor kiezers met een Turkse achtergrond. Ja, klopt. Slechts. Ik heb bewust gekozen voor mijn achternaam om toch wat meer feeling bij de Turkse mensen te geven eigenlijk. Dat ze denken, oh, dat is een partij van ons, dus daar moeten we op stemmen. Want ik kan niet iedere Turkse mens in Hilversum bereiken. Maar het is niet een partij
Het is wel een partij van allochtone mensen. Ja. Maar als ik de tweede kandidaat erbij krijg, dan verandert dat. Want dat is een Nederlands jongen. Of wat ga je dan veranderen, precies? Lijst Yilmaz en Jansen? Het blijft gewoon Lijst Yilmaz. Maar als we een zetel kunnen behalen, dan ben ik niet iemand die zegt dat het Lijst Yilmaz moet blijven. Maar snap ik het nou goed? Ik ben kiezer in Hilversum, dat ik eigenlijk, als ik nou uit alle politieke en lokale partijen kan kiezen, dat ik, en ik ben niet van Turkse afkomst, mm-hmm. dat kun je zien. Dat ik eigenlijk bij uw lijst, ja, daar moet ik niet wezen. Nee, dat is niet zo. Het is een lijst. Misschien een beetje gek, maar je begrijpt wat ik bedoel. Ik begrijp wat je bedoelt. Het is een lijst voor. Het is een lijst voor alle Hilversummers. Dus niet alleen voor een bepaalde doelgroep. En als men mijn partijprogramma leest, dan hebben ze denk ik dat idee niet meer dat dat alleen een partij voor de Turkse mensen is. Eén klein dingetje. In uw programma daar schrijft u heel vaak wij dit en wij gaan dat doen. Ja. En wij en wij. Ja. En het is nu één. Ja. Wat bedoel je met wij? Wij bedoel ik eigenlijk het bestuur. Dat bestaat samen met mij uit drie personen. Oké, prima. Ja. Nou, dan willen we hier voorlopig even afsluiten. U komt straks allebei nog terug in de discussie. Als we alle vier de lokale partijen hier bij elkaar hebben zitten. Zijn er op dit moment mensen die vragen willen stellen aan een van deze partijen? Het blijft stil, dus dan wachten we even tot de volgende discussie. Ik dank u alvast voor deze bijdrage en we zien u straks later in de uitzending terug. Dames en heren, ze komen uit Hilversum, zijn vaker hier te gast bij het Open Podium. Marion en Peter, ze hebben vanavond wat muzikale vrienden meegenomen. Dames en heren, graag uw aandacht, maar vooral applaus voor Marion en Peter en Friends. Was a Joe leaning on the back door, a couple of gins with their eyes and a couple of pills. Their eyes were stained. They was waiting to get their hands on some easy money. They flipped to dime. One said, "Well, I'll take hats this time." One stepped up, one stepped back. One loosened his shoestring. She couldn't speak, her knees got weak, cause she could almost taste the easy money. There was his old black cat, sitting in an old black Cadillac. And the joke smelled sweet, so she curls up at her boyfriend's feet. She said, "Listen, Sam, I got a plan. How'd you like to make some of that easy money?" He say, "Yeah, oh yeah. Just tell me what you want me to do." He said, "Baby, you can trust me. Baby, but you must be hiding in my room at a quarter to two." So the cat told the boy, "Come up to the room and play with my toy." But the gin set the bait, and she won't go and sit around and wait. But this guy was wise to all of the lies, and he flies out the door with easy money. It's because there ain't no man who's got the money in his hand, who's got any of that bread by being slow in the head. The easier it looks, the harder it hurts. There ain't no such thing as easy money. He say, "Yeah, oh yeah." Terrible fight between two dames, was losing the same game. It wasn't clear, but I hear somebody was looking for some easy money. In onze serie Nieuwe Lijsttrekkers hebben we een nieuw gezicht bij het CDA. Gaat hij het CDA in Hilversum weer op de kaart zetten? We horen het graag van Olaf Streutker.
Ja, hartelijk welkom, meneer Streutker. Ook aan u de vraag. Kunt u zichzelf even voorstellen, introduceren? Zeker. Mijn naam is Olaf Streutker. Ik ben 44 jaar oud. Vader van 4 dochters. Zo. En inmiddels alweer 17 of 18 jaar woon ik hier in Hilversum. Oh, oké. Okay. Even leuk, toen u hier net aankwam lopen, zei u van, zal ik links of rechts van de tafel zitten? Ja. Kunt u al kiezen? Ja, ik kan van allebei de kanten zitten, maar ik voel me hier prima op mijn plek. Ja, voor ons zit u links, voor de kijkers zit u rechts, dus het maakt niet zo heel vaak. Ik heb uw cv even ook bekeken natuurlijk op internet. En nou weet ik dat u werkt bij een hele grote bank. Klopt. En dat u voorzitter was van de Algemene Kerkenraad. Dat zijn toch wel twee hele verschillende werelden, hè? Ja, dat lijkt wel zo, inderdaad. Ja, ze zamen allebei ons geld in, maar... Nee, het is zo dat inderdaad, ik ben werkzaam bij ABN AMRO Bank. Ik zeg er altijd bij, ik ben geen bankier. Dus je zult me niet gauw van de bonusproblemen kunnen betichten. Nee. Maar ik ben inderdaad wel al daar ook 17 of 18 jaar werkzaam, dat klopt. Ja. En als voorzitter van de Algemene Kerkenraad heb ik de afgelopen 5,5 jaar de voorzitter mogen zijn van 5 wijkgemeenten, protestantse wijkgemeenten hier in Hilversum. Ja. Hoe lang bent u nou eigenlijk al actief binnen het CDA? Ik ben lid vanaf 2002. Ja. En als je het misschien na had gekeken, in 2010 stond ik ook al op de lijst. Stond u ook op de lijst? Alleen ik stond op nummer 12. En nummer 12, dat was een lijstduur plaats. Oké. Okay. Ik heb gelezen dat u gaat nu voor minimaal 5 zetels. Dat heeft u goed begrepen. Als dat niet lukt, dan bent u meteen weer weg? Nee hoor. Nee. Kijk, je moet natuurlijk realistisch zijn in dit soort. Ja, want 2006 waren er 4 zetels. Ja. 2010 3 zetels. Nou zal ik niet zeggen dat de dalende lijn is ingezet. Maar u wilt er opeens 2 zetels bij. Met welke speerpunten wilt u dat eigenlijk gaan bereiken dan? Nou ja, kijk, die zetels die komen natuurlijk alleen op het moment dat wij een aansprekend verhaal hebben en ook begrepen worden door onze kiezer. Ja. En we hebben als programma hebben wij als titel Midden tussen de mensen. En wat bedoelen we daarmee? Daarmee bedoelen we dat we een luisterend oor willen bieden voor de Hilversummers, voor iedereen die het beter wil hebben met Hilversum. Is dat nieuw? Nou, dat is niet nieuw, maar het is wel voor ons denk ik een hele goede slogan om de campagne in te gaan. Ja, want vroeger was dat anders. Nou, dat weet ik niet, maar in dit geval voor mij is het een hele goede slogan. Luisteren vroeger niet. Nee, maar ik denk in dit geval dat het heel goed is. En ik natuurlijk de lijn van zeg maar vorig jaar wordt gewoon doorgezet. Maar dat mag duidelijk zijn. Ja. Wou je nog wat aan toevoegen? Of dat, kan nog een heleboel vertellen. Een van de speerpunten die wij hebben, als je kijkt naar de uitdagingen die op ons afkomen, dat is onder andere de decentralisatie in de zorg. En ik denk dat het heel belangrijk is dat de menselijke maat daarin bovenaan staat. Wat bedoel ik daarmee? Dat je, als je het hebt over die decentralisatie, hè, dus dat het zeg maar allemaal hier naar de gemeente toe komt, dat we er vooral de menselijke zelf in het oog blijven houden en zorgen dat het voor hun goed gaat. Weet je wat ik heb? Ik hoor dat echt altijd van iedereen. Nou, dat is heel goed. Ja, uiteindelijk denk ik van ja, het is prachtig gezegd, maar hoe doe je dat? Hoe, wat? Het zijn ook een beetje holle woorden. Nou, ik denk dat dat wel meevalt. Kijk, waar het om gaat is dat als je kijkt naar hoe je de kosten en de baten een beetje in evenwicht kunt houden, dat je alleen uitgeeft aan die zaken waar ook echt mensen mee geholpen zijn. En hoe doe je dat? Door dicht bij de mensen te blijven. En dus in feite te zeggen van wat heeft u nodig in uw situatie? Wat kunt u zelf doen in uw situatie? En waar moet dus de gemeente of ingesprongen worden door de overheid? Dat is hoe je het moet doen. En dat betekent dus dat in sommige gevallen er verschuivingen zullen plaatsvinden. Maar dat in alle gevallen de menselijke maat bovenaan blijft staan. De menselijke maat. Absoluut. Ja. Ik probeer me iets voor te stellen met wat dat eigenlijk is. Nou, dat betekent dat je geen nummer bent, maar dat je gewoon een mens in vlees en bloed bent. Aha. Ja, ik heb nog een toespraak van u gelezen. Dat is mooi. En u refereerde in uw toespraak aan Obama. Die zei, yes we can. U zei vervolgens, wij kunnen het ook. Ja. Wat dan? Nou ja, die 5 zetels binnenhalen natuurlijk. Maar daar, volgens mij had Obama het niet over die zetels toen. Nee, dat klopt. Nee, maar kijk, dat is natuurlijk een metafoor om aan te geven dat we op een positieve manier in het leven staan. Dat geldt voor mij persoonlijk, maar ook voor het CDA als politieke partij hier in Hilversum. CDA Hilversum is een partij die echt positief de verkiezingen ingaat. Ja, u heeft altijd in het college gezeten, de laatste 4 jaar niet, hè? Nee, dat klopt. Dat is tegengevallen, of niet? Nou ja, ik weet niet of dat tegengevallen is. Je kunt natuurlijk niet altijd in het college zitten. Dat zou je wel heel graag willen. Maar dat is toch een beetje afhankelijk van de verkiezingsuitslag. Ja. En in dat opzicht hoop ik dus inderdaad dat als wij tenminste 5 zetels halen, of 5 zetels halen, dat wij ook daarmee een goede partner zullen zijn. En dan wordt u wethouder van Financiën?
Kijk, over wethouders gaan we natuurlijk nog helemaal niet hebben. Nee, niet. Maar, geen ambitie? Nou, het feit dat wij graag een wethouder willen leveren, dat mag duidelijk zijn. Dus natuurlijk maar heeft u zelf persoonlijk geen ambitie om wethouder te worden? Nou, ik denk dat als je... Betaalt de bank zo goed? Als je lijsttrekker wordt van het CDA, dan lijkt het me heel verstandig om eerst eens eventjes in de raad te gaan zitten. En dan zijn er ook ongetwijfeld nog andere mensen binnen de partij die er heel goed een wethouderschap op zich kunnen nemen. Stel dat u in een college mee mag doen, u krijgt 5 zetels. Met welke partijen zou u dan het liefst aan de gang gaan op dit moment? Nou, ik denk dat dat een hele ingewikkelde vraag is met zoveel partijen. Ja, oké. Okay, ja, dus in dat geval... We gaan er niet vanuit dat alle partijen zo groot worden dat ze ook mee kunnen doen voor het college. Ons uitgangspunt is dat alle Hilversumse partijen die het beste met Hilversum voor hebben... Ja, dat hebben ze allemaal. Daar kunnen we dus mee samenwerken. Oké, dan heeft u nu nog steeds de keuze 10 partijen. Ja. Dus daar komt u niet mee weg. Kijk, een regenboog... Ik zal geen partij horen zeggen, nou, we hebben niet het beste voor met Hilversum, dus... Nee, het mag duidelijk zijn dat een regenboogcoalitie waarbij je met 10 man samenwerkt, dat lijkt me erg ingewikkeld. Regenboog. En welke partijen zitten dan in volgens u? Nou, als iedereen erin zit, dan zijn we er 11 tegenwoordig, geloof ik. Ja, dat gaat niet dat lukken. Dat gaat niet lukken. Nee. Dus, doet u ze voorzichtig keuze. U heeft in het verleden toch met bepaalde partijen samengewerkt. Ja, dus daar zouden we nu ook mee samen kunnen werken. Dus VVD bijvoorbeeld? VVD of D66, Partij van de Arbeid, kan allemaal. Kan allemaal. Ja. Zijn er ook partijen waar het niet mee kan? Op dit moment heb ik daar niet... SP, nou, ik zou niet weten waarom dat niet zou kunnen. U staat voor alles open. Absoluut. Dat is makkelijk, zeg. Goed, hè? Ja, goh. Gaan wij, of Hilversumse kiezer, gaan wij u ergens aan onthouden? Hebt u iets waarvan je denkt van, nou, zo kun je mij onthouden? Ja. Nou, in ieder geval kun je me onthouden dat ik er positief hierover insta. Dus dat mag je vooral onthouden. Ja. Hierover? Over zeg maar de plaatselijke politiek en wat we samen kunnen doen. Ja. En ik hoop dat inderdaad de verkiezingsboodschap goed begrepen wordt. Hè? Verkiezingsboodschap midden tussen de mensen is echt een serieuze boodschap. Dat is iets nieuws. Ik heb op de nieuwjaars toespraak van het CDA ook gezegd van... Kijk, het is belangrijk niet alleen zeg maar om erop uit te trekken nu in de verkiezingstijd. Nee. Maar om je ogen en oren open te houden het hele jaar door. En liefst de hele raadsperiode door. Dus het moet helemaal niet zo zijn dat we nu in verkiezingstijd opeens... allemaal gekke dingen gaan zitten doen en mensen dingen gaan beloven die niet waargemaakt gaan worden. Okay. Moet een betrouwbare partner zijn die luisteren naar wat er leeft en daarop inspelen. Oké, okay. Misschien zijn er nog mensen in de zaal die een vraag aan u willen stellen. Zeker. Nou, uw enthousiaste verhaal. Ik zie daar een mevrouw op staan. Mijn naam is Jane Lubbers. Ik ben ervaringsdeskundige op het gebied van de mantelzorg. Ik zit in het platform Gehandicapten Chronisch Ziek in Hilversum. Ik heb een vraag. U heeft een vraag. Ja, ik heb een vraag. Ja, want u heeft een heel blaadje, zie ik, maar... Ja, maar ik moet soms even spieken. Ja, snap ik. Ik heb een vraag, dat gaat over de eigen bijdrage WMO-voorzieningen. Ik heb hier iets dat... de eigen bijdrage is per 1 januari 2013 ingezet voor voorzieningen. En het beleid loopt van 2012 tot 2015... Maar wat me daar erg in stoort is, als je dan kijkt naar wat voor voorzieningen dan heeft. Nou, bijvoorbeeld hulp voor de huishouding, aanpassingen in de woning zoals een trap of douche, stoel, vervoersvoorzieningen zoals een scootmobiel of aangepaste fiets, hulp bij het opvoeden van kinderen, maar nou komt ie. Ja. Ja, daar hoopten wij ook dat u... Ondersteuning aan vrijwilligers en mantelzorgers. En wat... Dan denk ik, waar hebben we het over? Want in feite... De mantelzorgers en vrijwilligers, dat is echt al een bezuinigingsmaatregel. En die leveren al heel veel in. Ze hebben veel minder carrière mogelijkheden, ze zijn vaker overbelast. En om die mensen op de been te houden, dan hebben ze gewoon voorzieningen nodig. Dus wat dat is uw verdient. Vraag, mevrouw? Wat wilt u vragen? Mijn vraag is aan het CDA. Ja. Voor de komende periode, vanaf 2015 is dat al wel zwaar. Ja. Hoe kijkt u naar... De eigen bijdrage, ook weer voor de mantelzorg en de vrijwilligers. Wat is uw standpunt daarin? Ja. Ik ben natuurlijk geen expert op dat gebied, dus in dat vlak moet ik even een voorbehoud maken. Maar als ik mag citeren uit het programma, dan is het in ieder geval zo dat wij als uitgangspunt hebben dat mensen zo lang als mogelijk thuis moeten kunnen blijven wonen. Dus ook als je het hebt over het ondersteunen en het geven van ondersteuning, dan is het daarop gericht. Als dat betekent dus ook dat daarmee mantelzorgers financieel ondersteund worden en daarmee zeg maar in totaliteit goede zorg wordt verleend tegen een acceptabel bedrag, dan denk ik dat dat een hele goede zaak is. Ik weet natuurlijk niet in deze specifieke situatie of we een situatie hebben waarbij dat eigenlijk al zo erg onder druk is komen te staan, dat je eigenlijk zegt van dit is te weinig.
Als dat zo is, ja, dan denk ik dat het goed is om daar nog eens naar te kijken. En ook zeker met de nieuwe regelgeving die op ons afkomt, daar opnieuw een oordeel over te vellen. Oké. Is dat een antwoord waarvan u denkt van nou? Ja, nou, meneer Seffel, ik weet niet hoe ernstig dat is, de situatie die ik bedenk. Maar mantelzorgers, die zijn überhaupt al vaak al heel erg overbelast. Daar hoef je helemaal niet lang over na te denken. Ja, nou, ik zeg maar naast de omgeving. En dan die eigen bijdrage, dat stoort ons erg. Nee, ik begrijp het pijnlijke punt. En ik denk ook inderdaad dat het typisch iets is waar we inderdaad echt de mensen ook. Zeg maar, echt moeten helpen. Dus Dat midden in de mensen. Nou, inderdaad. Je zegt het al. Het moet allemaal goed komen, toch? Ja. Duidelijk. Zijn er nog andere vragen op dit moment? Dank u wel. Dank u wel voor uw aanbijdrage. Geen andere vragen? Oké, dan dank ik u heel hartelijk voor uw deelname aan dit gesprek. En dan wens ik u de komende tijd heel veel succes in de verkiezingsstrijd. Dank u wel. Succes. Dank u wel. Nou, wat mij betreft mag hij omhoog. Zeg ik, van mij betreft mag die omlaag. Nou, toch zeg ik omhoog. Ik blijf bij omlaag. En waar hebben we het dan over? Nou, dat we allemaal moeten meepraten over de kleine spoorbomen. En wie heeft dat bedacht? Jan Rensen. Ja. Tja, we moeten allemaal meepraten over een oplossing voor de kleine spoorwegovergang. Ja. De gemeente die komt er zelf niet meer uit, blijkt. Nee, dus moeten wij de burgers het maar oplossen. Die man die spoort niet. Nee, nou ja goed, maar we hadden bijna een oplossing gehad. Oh? Laatst met Oud en Nieuw. Oh ja. Is er hiervoor is er heel zwaar vuurwerk. Hier bij de vorstin is er afgestoken. Ja. En als ze dat ietsje verderop hadden gedaan, dan hadden we dat probleem van die kleine spoorbomen niet meer gehad. Nee. Maar die mensen van de vorstin, die medewerkers, die hebben wel een gehoorbeschadiging gekregen, hè? Ja, dat is dat is niet best. En, nee. En ze wilden nog aangifte doen. Ja. Maar ze vonden geen gehoor bij de politie. Wat zeg je? Ze vonden geen gehoor bij de politie. Hallo, ik ben niet doof. Hé, zullen we het over iets leuks hebben? De zwerfdieren, die mogen weer naar Krailo. Ja, gelukkig maar. Dat was een onzalig plan. Verschrikkelijk, man. Hoe krijgen ze het voor elkaar? Ja. Nou, laatste dierenambulance. Ja. Rijdend, ziet een zwerfhond op de weg. Ja. Wijkt uit en knalt op een boom. Ach, hoe kan dat dan, joh? Ja, dat zo. Ik denk dat die lui gedacht hadden van, als je hem aanrijdt, dan moet je hem helemaal naar Amersfoort brengen. Dus dat is een, terwijl het al zo gevaarlijk is op de weg. Hè? Heb je dat gelezen hier op de voorkant? Gewonden naar steekpartij in de Geuzeweg. Op de Geuzeweg. Geuzeweg, dat is een redelijk nette straat. Is jawel, maar sinds Hart voor Hilversum daar regelmatig vergadert, gaat het mis erin. Oh, ja. Ja. Het mes erin. Ja. Dat is wel een originele manier om je partij te splitsen. Ja, het leverde wel weer een nieuwe Hilversumse lokale partij op. Hilversum 1 van Hans Roos. Oh, ja. Ja, dat is trouwens niet de enige nieuwe partij. Hè? Nee, ik zag het net. Dus ook een lijst, weer een nieuwe lijst Yilmaz. Yilmaz. Is erbij gekomen. Ja. Nou, dat vind ik wel een voordeel. Ik vind dat een vriendelijke en bescheiden man. Oh. Ja. Ja, dat zouden eigenlijk alle partijen. Nou, één zetel en gewoon geen tweede zetel ook willen, dat pleit toch wel voor hem. Ik vind het inderdaad ook een goed idee. Ja, dat vind ik ook. Zou die andere partijen zouden dat ook eens moeten gaan doen? Ja. Je weet nooit wat voor ellende je erbij krijgt. Hoezo? Wat bedoel je? Nou ja, heb je niet gehoord wie de lijstduwers zijn? Bij VVD, bij D66 en bij de PvdA? Nee. Nou, kijk of ik daar. Hoe heet het? VVD. Ja. Jon Loren van der Boor. Als duwer? Ja, lijstduwer. Joh. Ja. En bij wie heb je? D66? Erik Boog. Erik Boog? Ja. En PvdA? Als duwer? Ja, als duwer. Als duwer. En de derde duwer? Ja. Dat is Jan Rensen van de PvdA. Van de. Ja. Als duwer? Ja, als duwer. Jongen. Ja. Nou, dat vind ik wel een beetje raar, hoor. Ik moet er niet aan denken dat die mensen weer terugkomen, eigenlijk. Nee. Dat, moet er niet aan denken. Nee, want... Welk afgrond... Nou ja. Want als ze achteraan de lijst staan en ze krijgen een hoop stemmen, dan heb je ze toch. Ja. Zit je toch met ze. Je moet er niet aan denken. Het is iets heel anders, trouwens. Heb je dat gehoord? Dat gaat over basisscholen in Hilversum. Ja. Ja, dat zag ik net staan. Ja. 3 basisscholen in Hilversum gaan over op... Tweetalig onderwijs. You're kidding me. Ja,
Engels inderdaad, ja. En Nederlands. Ja. Oh, dat is toch ongelooflijk. No, how is it possible? It's true. In a few years we have to do this sketch in 2 languages. Zo. Ja. Is dat jouw Engels? Ja, dat is mijn Engels dan weer, hè? Ja, die laatste school niet meegemaakt. Ja. Ja, nou, het is verschrikkelijk, joh. Straks krijgen we ook nog verkiezingsprogramma in 2 lessen, in 2 talen. Nou, ik ben al blij als ik een verkiezingsprogramma krijg, want er zijn er pas 3 van de 11, hè? Ja, maar er staan 3 van de 11. Er staan wel leuke dingen in, Lex. Oh ja? Heb je dat van, waar is het, D66? Is het D66, huwelijk? D66. Die heeft geschreven, we moeten de mogelijkheid creëren om gezamenlijk energie te verwerken, zeg maar, te maken. Ja. Huh? Moet je je voorstellen? De mogelijkheid creëren om gezamenlijk energie te werken. Dat zou inhouden dat je dus je zonneschilder, zeg maar. Zonnepanelen. Dus bij de buren neer kan zetten. Bij hun op het dak. Gezamenlijk. Oh ja. Nou, dat klinkt me eigenlijk wel goed in de oren. Ja. Dan heb ik geen kopje suiker meer nodig om bij de buurvin te pluggen. Ja. Dan hou je het wel netjes een beetje. Ja. Hey, en dat andere, ik heb nog meer leuke dingen. Ja, kom maar op dan. Dat is nog niet helemaal bekend, maar ik heb uit betrouwbare bol gehoord dat de VVD tijdens de top 2000, die weer in december, nog meer bussen wil nog gaan. Nog meer bussen? Het was een eclatant succes. Nou, volgens mij was het helemaal niet. Was dat zo'n succes? Jawel, weet je hoeveel mensen er in zo'n bus zaten, gemiddeld? Ja, geen idee. Zes. Ja, dat... Dat is geweldig. Ja, dat zeg ik. Tja. Hey, en nog iets. Ik heb in die tussentijd even nagedacht over de kleine spoorbomen. Ja. Ik heb de oplossing. Nou, dat zou geweldig zijn. We moeten de kleine spoorbomen gaan upgraden. Upgraden? Ja. Dat klinkt wel modern. Ja, nee, kijk, als je nou de kleine spoorbomen gewoon weer de grote spoorbomen laat noemen... Ja. Dan is het probleem een stuk kleiner. Ja, relatief. Ja, ik vind het een hartstikke goed idee. Ja, toch? Ik zeg omhoog. Oh, nou, dat zeg ik dan ook. Omhoog. Ja, blijf bij omhoog. Ja. In de sketch zag en hoorde u Guus Beijer en Lex Bogert. Als ik goed heb geteld, Boy en Willem, hebben we inmiddels 4 lokale partijen die gaan strijden om de gunst van de kiezer. Weet u al waar u op gaat stemmen? Misschien weet u het na vanavond. Want al de 4 lijsttrekkers van die lokale partijen zitten bij Boy en Willem aan tafel. Heren. Ja, daar zitten we dan. En dames. Met 4 lokale partijen in een dorp. Overzien het slagveld. We hebben 4 lokale partijen aan 1 tafel. Hart voor Hilversum, lijst Yilmaz. Hilversum 1. Het is goed dat het altijd even in beeld wordt gebracht. En Leefbaar Hilversum. Erg vol, 4 partijen. Wat zegt dat over Hilversum? Dat zegt dat de politici lekker actief zijn. Je bent even Leefbaar Hilversum. Ik ben de lijsttrekker Mirjam Kolos van Leefbaar Hilversum. Ja. Leefbaar Hilversum is er al 20 jaar, ruim. De vraag is, wat zegt dat? Ja, ik was nog niet uitgesproken. Okay, uit Leefbaar Hilversum zijn diverse lokale partijen gekomen. Je kan eigenlijk zeggen, ze zijn uit ons geboren. Als eerste, zijn kinderen? Ja, een beetje wel. Oh, ja. Kijk, eerst hadden we de lokale partij in Hilversum. Ja, dus je bent de moeder? Ja, je bent de, eigenlijk wel. Ja. En toen hadden we de lokale partij, dat is Hart voor Hilversum geworden. Ja. Nee. Een beetje. Mirjam. Nee. Hart voor Hilversum is echt helemaal onafhankelijk ontstaan. Dat ik van DLPH een eenmansfractie naar Hart voor Hilversum ben gegaan. Hart voor Hilversum is helemaal uit zichzelf ontstaan. Ja, okay. Vanuit een aantal buurtverenigingen. Maar het gaat erom dat er een lokale partij was, al 20 jaar. Er is er. Ja. Er zijn er nu 3. Maar dat is op zich 4. Helemaal 4 zijn er. Naast ons. Oké. Okay. Oh, ja, ons. Ja, nee, maar dat is helemaal niet erg. De kiezer die kan nu, heeft nu 4 lokale partijen om uit te kiezen. Ja. Dan kan je ook zeggen van laten we de SP en de PvdA bij elkaar doen. Laten we ChristenUnie en CDA bij elkaar doen. Ja. Dan kan je ook wel zo doorgaan. VVD en D66. Ja. Er is nu gewoon te kiezen voor de Hilversumse burger. Ja. En dat is helemaal niet erg. Is niet erg. Dan kan iedereen kijken van wat het meest... Welke lokale, want het is al. Ik ben kiezer. Ik bedoel, het is... Het kan, snap je? Wat? Wie? Wat? Ik heb jullie nog niet gehoord. Lijst Yilmaz. Ja, goed idee, 4 partijen. Liever. Ja, dat geeft iets aan van diversiteit. En ik denk dat elke burger wel iets voor het kiezen heeft op die manier. Dus hoe meer, hoe beter, zou ik maar zeggen.
Hoe meer, hoe beter. Nee, ik zou dat niet zeggen, hoe meer, hoe beter. Nee. Ik vind het jammer. Ik begrijp de verontwaardiging ook niet helemaal. Nou, het is niet de verontwaardiging, het is een constatering. Nou, het klinkt een beetje alsof u zegt van, nou, wat raar dat het in Hilversum zo divers is. Dat nee, is toch... ik heb het woord divers helemaal niet gebruikt. Ik zeg, we zitten nee, maar het met komt vier, een beetje over alsof u het merkwaardig vindt. Nou, ik ben als kiezer ben ik erg voor een lokale partij. Dat zou ik, vind ik een goed idee. Ja. Maar nou hebben we er gelijk vier. Dat vind ik weer een beetje over de top. Nee, dat vraagt van u dat u zich verdiept in waar die partijen voor staan. Ja. En daar is toch niks mis mee. En u bedoelt de kijker? De kiezer, maar ook de kijker, ja. Maar op wie moet de kiezer nu gaan stemmen? Op Hilversum 1. Hilversum 1. Ja. Lijkt maar Hilversum. Lijst hier, juist, lijst Hilversum. Okay. Maar, waarom dan? Nou, dat zal ik u uitleggen. Ja, u gaat als eerste begrijpen. Ja. Dat ik als tweede. U als tweede? Ik als derde. Derde. Jongens, het is niet anders. Ja, ik zal het u proberen uit te leggen. Gaat u dat nou eens even uitleggen? Want... Ik heb in ons eerdere gesprek hedenavond al aangegeven dat we aan de vooravond staan van een hele belangrijke politieke periode. Ja. Ja. He, de overheidstaken die worden overgeheveld naar de gemeente. Dat is een enorme operatie. Ja. En een ander belangrijk punt is dat... er plannen vanuit de regering op de gemeente worden losgelaten om te gaan fuseren. Ja. Het gekke doet zich voor, of althans in mijn ogen, het merkwaardige doet zich voor, dat de huidige gemeenteraad in Hilversum meer of meer al heeft besloten, nee, ze hebben al besloten, om zich vrijwillig aan te melden bij Bussum, Muiden en Naarden. Als fusiepartner. Ja, tot zover de inleiding. En wat is het punt? Nou, daarvan kun je je afvragen. Wat is dat eigenlijk voor een besluit? Ja. Okay, u bent daar tegen dus? Ik vind het heel merkwaardig. Omdat zo'n besluit genomen wordt op grond van geen argumenten of feiten. Oké, maar dat is een verwijt aan andere partijen. Nee, maar daarom is het zo belangrijk. Ja, ja, maar goed, dat je een lokaal geluid in Hilversum hebt die opkomt voor de belangen van Hilversum en haar inwoners. En het belang is... In... Ja, maar ik zal u zeggen... Heel recent is uit onderzoek van de Rijksuniversiteit van Groningen... Gebleken... Dat het fuseren van gemeenten helemaal niet zo kostenbesparend werkt. Okay. Nee, het wordt in tegenstelling, daar het wordt alleen maar duurder. Okay. Daar stopt even. Ja. Mevrouw Zazias, waarom uw partij dan? Waarom Hart voor Hilversum? Ja. Hart voor Hilversum is ontstaan uit de buurten en wijken. En dat zal in de komende tijd van de participatiesamenleving. De zelfredzame samenleving. We moeten het allemaal weer zelf gaan doen. Zal dat focus op de buurten en wijken alleen maar belangrijk worden? Want wij moeten steeds meer voor onszelf gaan zorgen. Ja. En dan is het belangrijk dat je dus die kleine schaal in de buurt elkaar kent. Wij zetten ons in voor het behoud van buurthuizen. Ontmoetingsplekken zijn heel belangrijk op de kleine schaal. En daar is Hart voor Hilversum. Daar komen wij vandaan. Okay. Focus dat is ons focus. Ja. En dat is dus heel belangrijk. Juist in de toekomst en al die zaken die naar ons toekomen. Dus we noteren buurt. Okay. Buurt, ja. Zelfredzame samenleving. Okay. Mevrouw Kolos. Waar de heer Roos over begon, daar is Dave Hilversum als eerste al lang over begonnen. Dat wij nauwlettend hebben gevolgd over die transities in het sociale domein. Ja. Dat we daar kritisch naar kijken of we voldoende reserve hebben zometeen als die wet van kracht gaat. Even wachten. De rijksbezuiniging die overheveld wordt. Oh ja, ja, ja. Ja. Ja, nee, naar de gemeentes, gaan verdelen. Maar hoeveel reserve hebben we dan als gemeente? Op dit moment nu 3 miljoen, meneer. Als u had opgelet, had u daarom, dat geweten. Daarom moeten we ook niet gaan fuseren, maar daarom moeten we juist samenwerken met een aantal partijen. Daar komen we zo op. Ja. Even, laten we de punten, we zijn dat lijstje dat even wat afwerken. Mevrouw Koolhoos was... Daar wil ik even op reageren dat wij daar al maandenlang kritische opmerkingen en dat nauwlettend dus volgen in de college. Maandenlang kritische opmerkingen, dat zit dan ook niet op. Nou, elke keer wordt dat natuurlijk weer besproken. Oh ja, en dan lijkt het net of het college het al in orde heeft, maar dat is niet zo. Is niet zo. Okay. Maar waar het ons om gaat is dat wij focussen ons op zaken die ertoe doen. Op dit moment vinden wij het belangrijk, de centrumvisie vanuit de gemeente. Wat kunnen we eraan doen als lokale partij? Ja. Wij zijn zelf bezig al een aantal maanden om de Havenstraat te volgen. Om te kijken hoe we daar de horeca in kunnen helpen. Leegstand, bruisende havenstraat te maken. Maar heeft ook een idee hoe u het gaat realiseren? Want ik denk dat het even, dat grijp even in, want we hebben meneer Yilmaz nog niet gehoord. Ja, daar hebben wij. En daar gaat u met z'n drieën. Ja, maar u walst over de havenstraat en meneer Yilmaz, dat is niet de bedoeling.
Meneer Yilmaz. Meneer Yilmaz mag nog even aangeven. Weet u de vraag nog? Ja, waarom mensen op mij of op de lijst Yilmaz moeten stemmen? Ja. Heel goed opgelet. Je zou het bijna vergeten na die verhalen. Ja, ik hou het goed bij. Wie de aanpak van de probleemjongeren die de openbare orde en de veiligheid verstoren, wie de aanpak daarvan wil veranderen, die moet bij u zijn. Die moet bij mij zijn, ja. Duidelijk. Jammer dat je niet naar ons toe bent gekomen. Oh. Naar het Verhilversum. Als we aan het einde van de avond drie partijen hebben, dan kan dat natuurlijk ook, hè. Maar even, ik zeg nooit, nooit. Nee, maar het is, meneer Scholt, het is misschien wel interessant om te vragen aan meneer Yilmaz of hij ook een idee heeft hoe hij dat wil gaan bestrijden. Ja. Daar heb ik zeker een idee over. Vandaar dat ik ook in mijn programma heb gekozen voor een verdieping. Dus die kan over allerlei onderwerpen hebben, maar dat is allemaal abstract en dit en dat. Maar ik heb gekozen voor een verdieping op het gebied van probleemjongeren. Mm-hmm. Dat er dus niet alleen door middel van preventie maatregelen genomen moeten worden. Dat moet ook gebeuren. Daar ben ik niet op tegen. Maar er moet ook op een correctieve manier gekeken worden hoe zo'n jonge man of jonge vrouw geholpen kan worden. Dat diegene dus niet meer in het daglicht verschijnt bij het bureau of op een ander punt. Is daardoor de focus niet te veel op Turkse jongeren? Want er zijn toch ook andere jongeren die rottigheid uithalen? Ik, Nederlandse jongeren, weet ik veel waar ze vandaan komen. Mm-hmm. Is het niet een beetje raar om die groep zo apart te zetten? Nee, ik wil het ook niet apart zetten. Het gaat om de totale jongeren. Ja. Zonder een scheiding te maken tussen allochtonen en autochtonen. Maar als het gaat om de allochtone jongeren, dan zou er dus, naar mijn mening, door middel van religieuze instellingen te betrekken om zo'n jonge man of jonge vrouw te helpen. Ik denk dat dat gaat helpen. Prima. Tot zover de introductie van de vier partijen. Stel, dat is niet ondenkbaar, dat we alle vier één zetel krijgen. Dat zou een mooi resultaat zijn. Dat zou niet gek zijn. Toch wel meer? Ja, nee, maar het zou niet gaan als je de alle vier. Met het, in het verleden behaalde resultaten geven geen ander beeld. Dat weet je niet. Is het dan zo dat je alleen verder gaat? Of zeg je van, nou, dat is toch ook niks? Dan ga ik samen. Mevrouw Zasias. Als dan, hè? Ja. Ik bedoel, die discussie heb ik met jullie toch al vaak gevoerd. Ja, daarom doen we hem nu als niet. Als dan. Ja, dus die slaan we over. Nou, ik wacht eerst op als en dan. Nou, ik wil daar best concreet over zijn. Als wij één zetel halen, dan ga ik gewoon met die ene zetel door. Fijn, hartelijk dank. Dat is helder. Mevrouw Kolos, u hebt ook één zetel nu. Wij hebben nu één zetel. Wij gaan uit van onze eigen kracht en we zijn er al lang. Dus wij gaan ervan uit dat dat ook gaat lukken. Als we kijken naar de afgelopen tijd en je ziet dat er toch een splitsing is ontstaan bij een andere lokale partij, dan zou je wel samen willen. Maar je wilt toch vooral ook je richten op de problemen en zaken gewoon in Hilversum. Het lijkt naar alleen. En niet bezig zijn met de problemen in een partij. Ja. Dus dat is een reden voor ons om stabiel lekker door te gaan. Alleen. Op dit moment, maar ik zeg niet na de verkiezingen dat dat zo blijft. Oh, okay. Op dit moment wel. Ik ben een voorstander van samenwerken. Okay, prima. Eventjes over samenwerken gesproken. Stel, u zit allemaal in de gemeenteraad straks. Zou u alle vier twee partijen kunnen noemen met wie u het liefste zou willen samenwerken dan? Straks. Moet dat lokaal zijn? Nee, twee partijen uit de huidige partijen met wie u het liefste zou willen samenwerken. ChristenUnie en Hilversum 1. ChristenUnie in Hilversum 1. Nou, meneer Roos. Ja, u bedoelt samenwerken binnen een college? Bijvoorbeeld, of gewoon in het algemeen samenwerken? Nou, gelet ook op de uitdagingen die op Hilversum afkomen, zou ik er erg voor zijn dat er een breed college komt voor de komende periode. Maar, en daar wil Hilversum 1 gaan een onderdeel van uitmaken. Maar welke twee partijen zou u dan naast u willen hebben? Ja, ik heb niet echt een partij. U heeft geen voorkeur? Er is één partij waarvan ik zeg, nou, die acht ik absoluut niet capabel voor zo'n plus. Maar de rest, denk ik, beschikt over. U kunt met alle andere partijen door één deur. Dat is geen enkel probleem. U heeft geen enkele voorkeur. Ja. Mevrouw Zasias, waar gaat uw voorkeur naar uit? Nou, ik vind dat, ik snap als journalist dat je dat een leuke vraag vindt. Nou, maar vraag, twee partijen waar we eventueel mee zouden gaan samenwerken.
Luister eens, laten we nou alsjeblieft eerst de verkiezingen afwachten. Ja. En laat ik dit zeggen, dat wij met iedereen willen samenwerken die dezelfde goede intenties heeft als wij met Hilversum. Oh, noem dus twee. En dat zijn, nou ja, dat zijn er denk ik meer dan twee. Nee, maar, okay. En ik dus ga er nu twee, dus niet twee noemen waarmee ik anderen uitsluit. Dat is, ik snap dat jullie dat leuk vinden. Ja. Maar, je doet niet mee. Ain't gonna do it. Nee, meneer Jomas, met welke partij zullen wij willen samen? Ik sluit me aan bij mevrouw Sazias, maar als jullie toch expliciet twee partijnamen willen horen, dan zou ik zeggen dan Hart voor Hilversum en D66. Hart voor Hilversum. Kijk, nou ja, wat dit rondje heeft opgeleverd is dat er in ieder geval twee lokale partijen zijn die in ieder geval nog wel met een andere lokale partij willen samenwerken, heb ik gehoord. Ik heb dus niet gezegd met wie ik wel wil samenwerken en ik heb ook niet gezegd met wie ik niet wil samenwerken, want maar ja. Maar dat schiet niet op natuurlijk. Nee, dat schiet ook niet op. Zelfstandig door. Allemaal zelfstandig. En we kunnen altijd nog bekijken naar de verkiezingen hoe het verder gaat. Ja. Nou, dat worden nog spannende tijden. Ja. Dan wil ik nog één vraag stellen. Die laatste vraag. Zullen we die nog doen? Doe jij hem? Ja, Edom. Waarin onderscheidt uw partij zich van de andere drie lokale partijen? Meneer Jong. Wacht even. Er is een camera. Ik weet niet welke camera, maar doe dat in 20 seconden op camera. Ik weet niet welke camera, dat kan ik niet zien. Kijk ik even, deze camera, op deze camera, hier rechts van mij. In 20 seconden, waarom onderscheidt de lijst hier massig? Nou, ik wil naar alle problematiek en alle beleid en besluitvormen kijken naar een bottom-up, met een bottom-up perspectief. Dus vanuit de bodem naar boven toe werken. En ook met de jongeren, wat mijn uitgangspunt is, maar ook met de overige punten. En beleidvoering eigenlijk. Oké, dank u. Kort, dan gaan we mevrouw Sazias, want de camera staat er toch op. Hart voor Hilversum komt uit de buurten en de wijken en heeft ook, dan ook hele nauwe banden met de inwoners van Hilversum. Die nauwe banden, die willen we eerder aantrekken. Vandaar dat we ook tegen een groot gooiland zijn. Maar de schaal van Hilversum is prima zoals die is. En wij willen vooral ook het accent leggen op het leven in de buurten en de wijken en de sociale omgang met elkaar. 3, 2, 1, ja. De volgende camera staat op. Mevrouw Koolhoos? Ah, op meneer Roos, ja. Meneer Roos, u mag het in 20 seconden op camera vertellen. Ja, Hilversum 1 staat voor daadkracht, resultaten en een kritische blik op de plannen die er nu komen in Hilversum. Het is goed dat het lokale geluid en de lokale visie doorklinkt in de plannen die desastreus kunnen worden voor Hilversum. Oké. Okay. Prima, dan eindigen we hier even met mevrouw Koolhoos. Leefbaar Hilversum heeft als motto voor de verkiezingen dat wij een thuisgevoel willen creëren voor alle Hilversummers. Dat willen we bereiken door in te springen op daar waar problemen zijn of op de bres te gaan staan voor onder andere ondernemers, horeca, parkeren, burgerslastenvermindering. Dus op die manier om het zo prettig mogelijk in Hilversum te krijgen. Oké, okay. Zijn er nog mensen uit de zaal die vragen hebben aan deze lokale partijen? Dan is hier uw kans. Dan mag u daar even naar de microfoon toe lopen. Als u een vraag heeft, want dat is de procedure. En dan horen we graag even ook wie u bent. Dag, ik ben Rob Beker. Ik hoor hier buitengewoon weinig inhoudelijke zaken. En ik wil iets aanreiken. Ik wil als credo nemen armoede op elk gebied Hilversum uit. En dan kunnen jullie al je programma's aan ophangen. Dat was dus geen vraag, maar een opmerking. Dank u wel. Is er iemand anders die op dit moment een vraag heeft aan een van de lokale partijen? Uw kans, hè? U kunt nog vragen. Het is de laatste kans. Wat u moet stemmen straks? Niemand? Het is duidelijk, Fiede. Ach, mevrouw Wijnands. Wie wil nog stemmen op een van de lokale partijen? Als niemand durft, wil ik een klein statement maken. Want er wordt daar gezegd dat daar de mensen zitten die uit Hilversum komen, die voor Hilversum opkomen. Wat denkt u dat al die andere partijen doen? Het zijn allemaal mensen uit Hilversum, in Hilversum wonend, die zich stuk vechten voor de belangen van Hilversum. En we hebben één groot voordeel. We hebben de provincie en Den Haag nog achter ons. Als we er hier lokaal niet uitkomen, dan kunnen we daar ook nog eens een keer vechten voor ons Hilversum. Nou, en dat heeft geholpen de afgelopen tijd. Ja, en dat was dus ook een stelling. Dat is gelukt. Daar wil ik nog wel iets over zeggen hoor. Want dat vind ik wel heel erg makkelijk van mevrouw Wijnands. Ja. Het is nog altijd zo dat de lokale partijen een sterk tegenwicht opwerpen tegen de landelijke partijen die gewoon het programma uitvoeren wat ze vanuit Den Haag te horen krijgen. Laat me nou toch niet geloven, mevrouw Wijnands, dat de Partij van de Arbeid en de VVD
de plannen van hun grote roergangers in Den Haag hier in Hilversum teniet gaan doen. Dat zal toch echt niet gebeuren, hè? Natuurlijk doe je geen plannen teniet, maar u bent ook met heel veel plannen uit Den Haag, bent u het ook mee eens. Maar we hebben het er gewoon over als we in Hilversum problemen hebben die we lokaal echt niet kunnen oplossen. En laten we het nou gewoon hebben over het onderhoud van over de bouwen van de scholen waar ze in Den Haag... De motie CDA, wordt er dan gezegd, waar ze op willen gaan bezuinigen. Daar kunnen wij met z'n allen samen mee naar Den Haag gaan, naar onze achterban, om daar te zorgen dat er iets aan gedaan wordt. Dat kunt u niet. U zegt alleen maar, ik ben een Hilversum, ik ga voor Hilversum. Wij gaan ook voor Hilversum en nog een beetje verder ook. Ja, oké. Okay. Maar nou, wij hebben in elk geval geen last. Wij hebben geen last van partijprogramma's uit Den Haag. Wij zijn helemaal vrij en wij kunnen helemaal vrij kiezen voor de belangen van Hilversum. Oké, okay, dank u wel. We hadden nog iemand die naar de microfoon wilde lopen. Ik Hoe is ben naam? Daniel van Zalen. Ik ben in Hilversum. Ik vroeg me af waarom zijn er zoveel lokale partijen ontstaan. Heeft men niet de kunde of de vaardigheid om binnen een partij... tot een compromis te komen? Zijn ze op zoek naar het plusje? Willen ze aan het spel van de democratie mee blijven doen? Ik denk dat... Ik denk dat u daar een heel goed punt noemt, meneer Daniel. Want al een hele tijd bestaat Leefbaar Hilversum... En blijkbaar zijn er toch mensen die denken van, we kunnen het daar niet eens worden. We gaan zelf een nieuwe lokale partij oprichten. Maar als je dan kijkt naar... Ik heb het gevoel dat we weer een beetje bij het begin zijn. Dat is de reden waarom er dan weer nieuwe lokale partijen ontstaan. Ja, anders krijg je een lappendeken dat ze dat zelf en kan men oplossen. Echt niet meer kiezen. Helaas is dat zo. Helaas kunnen we die oplossen. We gaan de door met... De programma's lezen, meneer Van Zanen. Ja, als ze er zijn, want we hebben dat pas één van deze vier partijen. Dus dat, en van meneer Yilmaz, dat hopen we nog niet. Die krijgen natuurlijk volgende week allemaal. Oké, nog andere vragen op dit moment? Nee? Nou, dan ga ik u heel hartelijk danken voor de discussie. En heel veel succes in de verkiezingen. Dankjewel. En hopelijk heeft u allemaal één zetel. Ja hoor, dankjewel. Ja? Nou, ik hoop wel meer. We spreken elkaar nog. Prima. Met deze levendige discussie zijn we weer aan het einde gekomen van de vierde aflevering van Politiek Café. Maar volgende maand zijn we er weer. En dan ook met de uitslag en met de prijsuitreiking van de politicus van het jaar 2013. Dus stemmen. We gaan eruit met nog een mooi muzikaal nummer van onze muzikale vrienden Marion, Peter en Friends. Shopping for any new shoes, and I certainly haven't been spreading myself around. I still only travel by foot, and by foot it's a slow climb, but I'm good at being uncomfortable, so I can't stop changing all the time.